Met het aanbieden van meer dan 2300 handtekens van een moord op het provinciehuis wil de actiegroep bereiken dat provinciale steden het jeddere besluit voor een fjouwerbaansdiek tussen Dokkum en Nijgeer waarom niet meer zal. De tjenstanders vinden dat door de bevolkingskrimp in het noorden met een Liedsere diek volstaan worden kan. Waarop dat zou het alternatief 50 tot 100 miljoen goedkoper wezen als het oorspronkelijk plan. We zitten maar in een financiële crisis en al nemen de bevolking in dat pad. Dus daarbinnen, en als je dat alleen nog denken maar het aanleggen van extra asfalt op te lossen, dan denk ik dat dat een illusie is. Nevens de voorstanders van de centrale as is het juridisch net correct als provinciale steden de aanlis van de sneldiek op een nij besjoggen. Die laten dat nu onderzoeken, want het protest wordt wel serieus naam. Wanneer dit initiatief rugschildig is en dat wordt nog jongen, dan zal de steden daar dat ik net oorschende als het toch schouwen naar 20 juni en dan het stikken gewoon behandelen.